Kinderen van de morgen, kinderen van het licht, u behoort de dag toe, voor Gods aangezicht. Want wie leeft in duister, ziet niet waar hij zit. Daarom wees nu nuchter, kinderen, waakt en bid. Voor wie niet in het licht leeft, komt hij onverwacht. Zoals in de wereld, een dief komt in de nacht. Maar wie heeft in Christus, die heeft God bereid, met zijn Zoon te leven in de zaligheid. Daarom schild geheven, vast in het geloof, aangegord met waarheid, voor de leugen doof. Liefde is zijn pantser en ook zijn gebod.